Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Het is de uitslagenavond van de gemeenteraadsverkiezingen en we zijn live. Hebben jullie allemaal lekker gestemd vandaag ook? Ja? Deze man ook. Misschien. Ja. Heb je gestemd? Ja, nee, helemaal goed. Die heeft niet gestemd. We bespreken de hele verkiezingsdag. We hebben overal in het land correspondenten. Maar we schakelen eerst naar de redactie. En daar zit Diederik Smit. Ja, Diederik, hallo. Jullie houden de hele avond alles in de gaten. Heb je zelf eigenlijk gestemd? Nee, helemaal goed. Ja, wij zullen de hele avond alle uitslagen bijhouden hier vanuit onze atoombunker op een geheime locatie ergens op vliegbasis Volkel. En we weten al dat er goede uitslagen zijn voor de lokale partijen, voor GroenLinks, PvdA, Forum voor Democratie. En de eerste reacties die komen ook binnen. Even kijken. Nou, hier bijvoorbeeld felicitaties aan Forum voor Democratie. Geweldig nieuws. Ik kijk uit naar de samenwerking. Nou, dat is Vladimir Poetin een kwartiertje geleden. Grote opluchting daar. Ja. Verder lijken de lokale partijen de grootste te gaan worden. Dat is bijvoorbeeld het geval in Den Haag. Zojuist kwam de exit poll binnen. Grote winnaar is daar de partij van Richard de Mos. We zagen hem al even. Hart voor Den Haag. Grootste partij, 17 zetels, bijna verdubbeld. Wow, 17 zetels? Van de hoeveel is dat dan? Van de 45. Ruim 1 op de 3. En dat is natuurlijk een heel duidelijk signaal ook aan andere partijen van blijf dat randje van die corruptie opzoeken, want dat is wat de mensen willen. Dit is sowieso een bijzondere 24 uur voor die stad. Hè. Gisteravond promoveerde ADO Den Haag naar de Eredivisie. Vandaag dus de gemeenteraadsverkiezingen. De opkomst daar gaat waarschijnlijk uitkomen rond de 43%. En dat valt mee. Men had erger verwacht. Als het goed is kunnen we ook even kijken naar hoe er in Den Haag gereageerd wordt op die meevallende opkomstcijfers bij de gemeenteraadsverkiezingen. Ja, niet te beschrijven, dit gevoel is zo mooi. Ja! Ja, grote blijdschap daar over de opkomst. Straks meer nieuws uit Den Haag en andere gemeentes. Ja, dankjewel Diederik. We komen zo bij je terug. Er kon vandaag op bijna 10.000 verschillende locaties gestemd worden. Op sommige plekken al heel vroeg of laat, net hoe je het bekijkt. In Den Haag hadden ze rond middernacht een heel verkiezingsfeest georganiseerd. Een nachtelijke stembus met het idee om meer kiezers naar de stembus te lokken. Kies recht, heel goed. Kies recht. Hij treedt alleen op bij stemfeesten en bij congressen van orthodontisten. Maar ook overdag waren er acties om mensen naar de stembus te krijgen, zoals in Utrecht. Een stembureau gerund door jongeren. En vermaak in de ruimte ernaast. Omdat we gewoon hier leuke activiteiten voor jongeren willen doen, dan je ook kan stemmen. Dus het is niet direct een link, maar het is gewoon, we hopen dat hier jongeren komen en dat ze dan ook gaan stemmen. Nou, niet direct een link. Hè? Paaldansen, stemmen. Nee, inderdaad, niet direct een link. Nee, okay. Goed, dus allemaal pogingen om de opkomst hoger te krijgen. Voor sommige mensen is dat niet nodig, zoals deze mevrouw. Mag het al of niet? Nee, nog iets te vroeg. Oh. Mag het al? Nee. Die mevrouw die was er vroeg bij. Dit zijn beelden van 2 weken geleden. Ook burgemeesters trekken alles uit de kast. Gisteren zagen we al dat de burgemeester van Rotterdam, Carola Schouten, die beloofde bij een hogere opkomst te gaan afzeilen van de Euromast. Ook al heeft ze hoogtevrees. Nou, zojuist werd bekend dat de opkomst in Rotterdam inderdaad hoger is dan 4 jaar geleden. Dus Schouten moet gaan afzeilen. Oh, Rotterdammers zijn echt sadisten. Is dat ook iets voor Rob Jetten trouwens? In Rotterdam heeft Carola Schouten beloofd om van de Euromast te gaan afzeilen als de opkomst daar hoger ligt dan 4 jaar geleden. Nou, waar mogen we u van afgooien? Jezus. Doe even normaal, RTV Taliban. Wat? Maar het is echt een soort hype, want vanochtend zag ik ook dit. Hier, de burgemeester van Koevoorde belooft te gaan afzeilen bij een hogere opkomst. En dan niet van de Euromast, maar van de kerktoren in Sleen. Hoe ziet die eruit? Kunnen we even kijken? Oh ja. Ik vind hem niet heel hoog, hè? Ik durf daar wel vanaf te sleen. Okay. Ook landelijke politici gingen vandaag natuurlijk stemmen. Henk Vermeer bijvoorbeeld, van de BBB, die tweette: ga stemmen vandaag, morgen ben je te laat. Nou, wij hebben dat even gecheckt en ja, dat klopt. Morgen weer te laat. Ook Jimmy Dijk van de SP ging vanochtend naar de stembus, hier bij RTV Noord. Jimmy Dijk heeft gestemd op het stadhuis in Groningen. Dat deed hij samen met zijn vrouw.
Huh? Zijn vrouw? Waar dan? Dus ik verder kijken hier bij het AD. En daar staat ook... Dijk kwam samen met zijn vrouw bij het stadhuis. Maar ik zie weer geen vrouw. En ook bij het Dagblad van het Noorden. Dijk kwam samen met zijn vrouw aan bij het stembureau. Ja, Jimmy Dijk heeft een vrouw zoals ik vroeger vrienden had. Of misschien had zijn vrouw het uitgemaakt. Ik weet het niet. Henry Bontebal, die heeft ook gestemd. En volgens mij heeft hij toen per ongeluk een scheet gelaten. Ja, heel fatsoenlijk, Henry. Gemeenteraadsverkiezingen gaan natuurlijk over heel lokale onderwerpen. En in elke gemeente is wel weer iets anders belangrijk. Wat speelt er bijvoorbeeld in Wijk aan Zee? En wat is voor u het allerbelangrijkste thema voor de komende 4 jaar? Het dorp zelf. Dat vind ik belangrijk. En hoe de partijen erin staan ten aanzien van diverse onderwerpen. Kijk, die heeft zich ingelezen, hè? Ook wel eens mooi om te zien. Dan gaan we even naar het noorden, naar Winschoten. Wat vinden ze daar belangrijk? Was de keuze lastig dit jaar? Nee, helemaal niet. U hoeft er ook geen seconde over te twijfelen? Nee. Nee? Wat vindt u belangrijk? Nou, alles wel. Alles? Oh, dat vind ik wat veel. En hoe zit dat in het zuiden van het land, in Limburg? Wat zijn de thema's die je belangrijk vindt in een dorp? Ja... Eigenlijk niks meer. Oké, dat vind ik dan weer heel weinig. En er waren ook 2 plekken in Nederland waar vandaag niet gestemd kon worden. Namelijk Hilversum en Weidemeren. Maar daar was niet iedereen van op de hoogte. Er kwamen tenminste 6 inwoners naar het gemeentehuis om te vragen waar hun stempas was. Fun fact, daarmee is de opkomst in Hilversum hoger dan in sommige gemeenten waar je wel kon stemmen. Verwarrend dus voor de Hilversummers, maar de verslaggever van NH Nieuws dacht... ik ga het nog wat erger maken. En gaat u nog stemmen? Ja, ik moet het wel doen. Maar ik ben er nog niet helemaal uit op wie. Maar... Nou, ik probeer wel te stemmen, ja. Was u ervan op de hoogte dat u helemaal niet kan stemmen in Hilversum? The joking. Is dat zo? Niet? Ah, wat lullig, toch? Hierna ging NH Nieuws pechgeneratiestudenten vragen... wat ze met hun volledige compensatie gaan doen. Oké, nou, dit was dus de verkiezingsdag. Dan gaan we naar de resultaten, als iedereen het goed vindt. Ja, nee, helemaal goed. Oké, mooi. Nou, een van de grote winnaars van deze verkiezingen lijkt dus Forum voor Democratie te worden. In Doetinchem bijvoorbeeld gaan ze in de exit poll van 0 naar 4 zetels. En over FVD was natuurlijk veel te doen, deze campagne. In verschillende gemeenten worden ze geboycott omdat ze rechtsextremistische kandidaten op de lijst hadden. Dus ja... ze lagen onder vuur, maar dat zorgde ook weer voor saamhorigheid binnen de partij. We luisteren even naar de forumlijsttrekker in Hoogeveen. We hebben zo het gevoel bij elkaar dat we moeten het toch met elkaar doen. We nemen het eigenlijk met elkaar tegen de wereld op. Hè. We gaan dwars in tegen alle sociale trends. Ja, sociale trends, zoals niet lid zijn van extreemrechtse organisaties. Echt zo'n hype van de laatste 80 jaar. Maar goed, Forum lag dus veel onder vuur, bijvoorbeeld vanwege gekke uitspraken. Toen Dylan Jezegus minister van Defensie werd... twitterde de forumlijsttrekker in Almere, Brent Haddering... een migrant op Defensie. Echt een topidee. Dit is zo vermoeiend. Hè? Ook vervelend voor die FVD'er in Hoogeveen... want die moet dan weer gaan reageren op het racisme van zijn collega. Een migrant op Defensie. Echt een topidee. Dan heb je Brent, hè, met zijn tweets. Ja, dat is wel heel grappig. Ah ja, Brent met zijn tweets. Misschien wel onze meest virtuoze xenofoob. In Hoogeveen zit FVD al een paar jaar in de raad... maar de andere partijen zijn daar niet zo enthousiast. Ze hebben moeite met bepaalde teksten van Forum... en niet eens alleen vanwege de inhoud. Ze gebruiken ook altijd moeilijke woorden. Ze zeggen dat ze voor de Hoogeveeners willen zijn... maar de gemiddelde Hoogeveener is niet zo van dat soort woorden als excellent en holistisch... en wat had hij toch laatst ook nog fundamenteel... Fundamenteel, ja, wat zei die laatst nou ook alweer? Oh ja, goedenavond. Nou ja, dat gaat bij de meeste Hoogeveeners echt zo... Die mevrouw die is trouwens van de partij Gemeentebelangen Hoogeveen... en die vindt dus dat ze bij FVD te moeilijke woorden gebruiken. En het schijnt dat Forum zich die kritiek ook echt aantrekt. Nou, ik ben benieuwd. We gaan even kijken in Hoogeveen. Daar staat onze verslaggever Soumaya Agwawi in het gemeentehuis... bij de uitslagenavond. Ja, Soumaya, vertel, hoe is het daar in Hoogeveen? Ja, Arjen, alle partijen zijn naar het gemeentehuis gekomen in afwachting van de uitslag. Naast mij staat Kevin Kuipers, nummer 3 van Forum voor Democratie in Hoogeveen. Ja, hoe kijkt u terug op de campagne? Nou, het was excellent. Ik bedoel, leuk. Het was leuk.
Oké. Ja, want de fractievoorzitter van Gemeentebelangen zei dat jullie te veel moeilijke woorden zouden gebruiken. Wat vond u daarvan eigenlijk? Raar. Oké. Dus woorden als holistisch en excellent, dat is niet te moeilijk voor mensen in Hoogeveen? Nee, niet moeilijk. Mensen hier, koppie, gaat prima. Hoogeveen, geen probleem. Rijmt net niet, is wel waar. Dus u vond het een overtrokken reactie van mevrouw Hooijer? Niet helemaal conform de realiteit, zegt u eigenlijk? Ja, niet helemaal conform. Klopt. Helder, dank u wel. Ja, Arjen, ik kijk heel even of ik verder nog mensen zie staan. Even Meneer Oosting. Meneer Oosting, kom erbij. Ja. Meneer Oosting, nummer 2 op de lijst van gemeentebelangen in Hoogeveen. Jullie hadden veel kritiek op Forum voor Democratie, omdat zij te veel moeilijke woorden zouden gebruiken. Ja, zeker. Wij hebben dat als gemeentebelangen ook herhaaldelijk gecommuniceerd. Het is van kardinaal belang dat wij in de gemeenteraad of in het college, of in welk gremium dan ook, dat wij opteren voor begrijpelijke terminologie. Ja, u zegt eigenlijk, hou het simpel. Ja. Vermijd complicerende begrippenkaders. Dat is inderdaad ons adagium. En dat is dus een andere modus operandi dan die van Forum voor Democratie. Aangezien zij ten principale blijven persisteren in hermetische obscuriteiten. En dat moet niet. Nee, wie lokale representatie gestoond wil doen, zal de totaliteit van de populatie, CQ het electoraat, moeten actualiseren. En niet alleen voor de Voltaire instinentie, maar ook, quantitate ipso, voor al die prudente gegenschoen waar wij integenwezenlijk op comporteren in Hoogeveen. En die boltaminantie, die je bij iedereen merkt, ja, die is wel heel fundamenteel, ja. Ja. Fundamenteel moet u misschien even uitleggen. Ja, ik weet zelf ook nooit wat dat precies betekent. Snap ik. Nou, dank u wel. Ja, Arjen, je hoort het, ze draaien er niet omheen hier in Hoogeveen. Nee, dankjewel. Soumaya! Heel helder. Wij gaan snel door met een andere partij waarvoor het een spannende avond is. De BBB. Sinds vorige maand is het daar onrustig toen niet Mona Keizer, maar Henk Vermeer de opvolger werd van Caroline van der Plas. Nou, in de weken daarna alleen maar ruzie. Hier bom barst bij BBB. Mona Keizer stapt uit partij. En daarna opstand bij BBB. 60 partijprominenten willen Mona Keizer terug. Maar dat gebeurde niet, want BBB-bestuur negeert poging tot Mona-bemiddeling. Mona-bemiddeling. Dat klinkt als een stel dat in scheiding ligt vanwege een ruzie over pudding. Nou, vandaag deed de BBB in 29 gemeenten mee, maar de resultaten lijken nogal tegen te vallen. 1 zeteltje maar in Doetinchem en ja, dat dan in het hart van de Achterhoek. Dus ja, dat zal de onrust echt alleen maar groter maken. Laten we even kijken hoe het er is. Daar bij het partijkantoor van de BBB in Deventer staat de verslaggever Tex de Wit om de sfeer te peilen. Ja, Tex? Hoe is het daar nu? Nou, je merkt wel wat spanning. En door deze uitslag is het er niet echt beter op geworden. Volgens onbevestigde berichten zouden aanhangers van Mona Keizer bezig zijn met een operatie om de macht over te nemen. Zij eisen nu een regime change. Oké. Wat heftig, joh. En heeft Henk Vermeer al gereageerd? Ja, Henk Vermeer spreekt van een machtsgreep. Hij noemt het een verwerpelijke coup. En dat is wel opvallend, want dat is voor het eerst dat een BBB'er bezwaar maakt tegen een coup. Ja, dat is wel historisch inderdaad. En speelt Caroline van der Plas eigenlijk nog een rol? Nou, zij heeft zojuist de IJssel afgesloten. De IJssel afgesloten? Ja, er kan geen paling meer doorheen. Nee, elke kotter die langsvaart, die beschiet ze met karbiet. En de NAVO doet niks. Dus ja, dat zullen we allemaal wel gaan merken aan de viskraam. Verder wordt de zoon van Henk Vermeer genoemd als de nieuwe hoogste leider. Hij zou iets gematigder zijn dan zijn vader, maar of dat echt zo is, dat... Wacht even, Tex. Hoor ik nou een luchtalarm? Ik denk dat de uitslag binnen is. Dit wordt een boer-burgeroorlog. Dus ik ga de schuilkelder in. Oké, doe voorzichtig daar. Tex de Wit.